Ken je dat wel, de Friese vloggen? Nou, ik kan wel het vloggen, maar niet de Friese vloggen. Nee? Nee. Nou, dat ben ik. Nou, super. Ja, mooi toch? Ja, leuk. Ik zeg altijd geweldig. Geweldig. Ja, geweldig. Oké, Ja. ik zeg altijd super. Oh, je zegt oké, je bent super. Nou, geweldig. Super. Geweldig. Wow. Wat jongen, wat een bak net, jong. Echt zo'n Ewald trekker. Dan ben ik wel even beneden naar wat je hem vindt. Was het liever zo'n Volvo XC90, zo'n mooie nijning, of was het liever een beetje meer een wat classy, een beetje meer Range Rover, wat ouder. Wel een leuke auto, hè? Meer wat van Oudhorst, denk ik. Ja, of je is toch liever van de Duitser. Nee. In ieder geval de Audi. Ik had dezelfde knaking net voor. Leuk als Jos naar een nieuwe aflevering van de Friese Vlogger. En ik ben weer op een paard naar Neushoorn daar. Want die kaarten van Albert Hammond, die had ik dus nog steeds net onskaft. En ik denk van misschien is het nou wel even een goede tijd. Want ik jij juist er op het andere apparaat dat Neushoorn weer hier mis. Maar waar gaat de vlog hoor? Ja, weet ik nog eens. Ik denk ik hier maar een nieuwe rubriek doen. Wat leidt er op stritten? Wat leidt er op stritten? Dan ga ik een hondje in de micht. Lastig om hier nog uitelijk worden krijgen. Met de namen Jelmer. Geweldig. Wat heb je voor voertuig? Ja, een gator. Een gator? Gator. Gator. En waarom heb je een gator? Omdat we een frisdrank moeten halen. Maar we rijden verkeerd. Dus we gaan weer even verder. Ja. Joe. We vroegen ook al aan de politie wat we mogen brommen. De brommen moeten zijn wij. Nou, dan mag je hier in principe wel Oké, eentje. dan gaan we Pipi Ja. eraan zetten. Ja, Pipi. Oh, toet toet. Oh. Oh, toet toet. Oh, die zit er gewoon ertussen. Zit er gewoon, ja. Misschien wil dat eigenlijk wel het strijdbeeld van 2018, want de gator. Dat die al mensen in een gator rondrijden. Mag ik met jou op de foto? Nou, wij moeten voor school hebben opdrachten met iemand met een langere baard, maar jij hebt tot nu toe de langste baard. Heb ik de langste baard van Leeuwarden? Nou, dat weet ik niet, maar wel van wie we nu tegen zijn gekomen. Yes! Nou, te dankjewel. gek. Geweldig. Lange oren, hè? Ja, ik denk dat in totaal voor het setje wat ik nu bij me heb, ik denk nou iets van €500 of zoiets. Maar wil je ook gaan vloggen, Darrel? Ja? En de hele konijn filmen. Zijn we alleen op die konijn. Oh ja. En mooi zitten elke dag. En dan film je het konijn. Ja, hoe ik met hem loop en wat hij doet en zo. Ja, Of fluit ja of nee. Want gewoon mensen zeggen, konijn luisteren niet. Club Sky. Dit is nou, Jan. Ja, mooi niet. Jawel, Ja, jongen. ben je ook je eigenaar dan? Ik ben de eigenaar, ja. Je bent- 8 maanden vergunning wachten dus. En vrijdag een grote opening. En wat verwacht je dan? Nou ja, komt de DJ Punnis komt. Waar? En DJ Punnis. Voor de leeftijd vanaf 18 tot en met 30, omgeven 35. Maar je had ook wel eens vaker wat inzetten. Maar... Ja, maar andere doelgroep, hè. Ja? Dit is een betere doelgroep. Ja, voor de ouderen, maar die gaan niet meer weg, hè, de ouderen. Nee? Nee, die zitten tussen bij me ook op thuis, hè. En we bakken. Oh ja, je wordt met de jongeren met. Ja, de jongeren gaan weg, die gaan het feest in. Die moeten het nog beleven, of niet? Ik moet zeggen, de skinmaker, het roept niet goed. Het roept je goed skin. Het speelt. Ik zit je wel gebeuren, ja? Ja. Ik ben de goedkoopste van de stad. Goedkoopste, ja? Ja, de €2 voor een tabbiertje. Voor Hertog Jan. Oh, dat doe Nee, toch? €12. Ja, en Heineken. Goeiedag mevrouw. Ik wil graag 2 kaartjes voor Albert Hammond. Bent u bekend met Albert Hammond? Nee. Nee? Nee. Ja, dat is een beetje voor de oude meisjes natuurlijk, hè? Ja. Albert Hammond, dat is echt voor oude meisjes. Geweldig. 3624 0641. Geweldig. Heb je het wel zien? Dat heb ik, ja. Friske vlaggen, ja? Jawel. Oh, kijk. Ja, maar een volledig Friese vlogger over zo'n, dus ik ben klaar met dit. Hé? Dat is een echte selfie. Een echte selfie? Nou, daar komen we er ook nog op. Ja, zeker. Mooi, Zeker. Scherp beeldje. Ja, toch? Mooie camera ook. Nou, dankjewel. Ik ben Dave. Dave, hoe is het met jou, Dave? Ja, niet zo best. Ik ben naar het ziekenhuis even een longdrain eruit halen. Een klaplong gehad vrijdag. Ik was aan het klussen, badkamer gebouwd en suikerpatiënt. Dus ik kreeg een hypo en ik dook 2 trappen naar beneden. Dus
ribben gebroken en een longetje lek. Oké, maar hoe is het nou met jou dan? Ja, hartstikke goed. Ja? Heel weer fit. Ja, het slangetje gaat er zo uit en ik hou even een maandje pauze om mijn lichaam even te laten herstellen. Ja, ontzettend. Ancien, hè? Hey, best hè? Nou. Vond je het leuk filmpje door een toe omheen? Was meisje en abonneer dan. En de hashtag bij het abonneren naast een beltje. Als die indrukt, dan krijg je elke keer een melding als er een nieuw filmpje is. Dus dan hoef ik niet te missen. Nou, en dan mag ik alleen nog naar binnen daar hier. Ik ga hier sleutel, dus dat is een beetje. Goeie. Verkoopt u ook webteksten? Geweldig.